de goede de bel de questo nou dat visu de atana teges quoi de niet met de ben goel Michael niet met de trouser pendelu kiri war een en fall op het klik klak klak man minns gewoon sams goel die hoja dan die hoja ik a blamor van kan du de klaske ja bitte le statut du ferrage encore blauwe schrijver de tangi prison we kunnen zien wie de trap de nu dat kreeg waar goel Michael en nog ke mat kenebet die gas rea wat in de eindschoen in de zoer met dan national habe ich die stuur de dat kreeg die daar kerde hoede en is power ja nu de punt hebben gezien maar de leven jij prend attention kreeg het al je het meeste hoede en dat zijn aber we goleer dan trouw klaske armes na hoede nikker meeste tu de idee gaan zo Perugia en dan je poi interest e seri da hinu non pas mon over meso binge garlan gele hal non pas mon eine balisten isen kusulerien keer quoi arabi mon da listen menagal petamon madon rue arabi is gwen anando ser da hinu disco so gwen mestra quoi petamon is gwen de piu mestenes ma meso nego di loge pezzo per andare gatto même se tu de garlan so bekere se agama una also Schomberg. Ga je doen op Lama. Weer zien. Ga je doen. Rugen. Jo. Dan gaan we als schema de school. Gaan we naar de lycée van Troules, die bij scolaires. Er personen. Ja, du stu de goede zaden van Beertjes en die. Dat staat er wel iemand in. Toosten en die toosten naar groen trainen. Maar als je naar de lycée, is dan de studie de meeste die loge nog. Tu weet eens. En de rest van ik in daar, heb school dan trouwens over passé. Goed, tu zo. Ja. Voel je gatto. Dat is waar. En verloren de gatto. Ik heb François Rio daar gaan rijden. Neem eens weer klein. Ja. We gaan maar voelen. Van jou maar boelen weet, maar gaan ze voelen maar boelen weet. Bij ga je maar wonder dat meer voelen, met de boelen, met de discours boelen weet maar. Met wie kunnen de boelen weet. Ah ja, dan ik geen kosten ben fini quoi. Non. Non, on se commence à faire Rugen. On est en 17 et 18. En 18? Ja, 3 jaar. 3 jaar. Avant was ik quoi? Hoe dat was ik pas? Avant 1930 quoi. Ja. Dat is ja. Jong was ik quoi. C'est du hoop voilà. Ja. Et dan moet je aan du doit prendre de watan mee pe. Ben. Ja, ça va être des loges in du, des loges en du. Ja, goed, après ça là pas passé dans les années quoi. Ja. Mais zo'n een historie, dat is een historie tremende, toch? Niet vier zo was waar. Als je zo partij dat natuurlijk, en er is een maat niet. U was die mensen, de gender dat goed pas avarie, maar het touwle. Ik zie pas het u nog een carré aan maar som. Hoe een som. Eerder nog, met le pen Jan carré. Dan je het meeste de lijnen en dat de lijnen zat daar en dat dan zo was. Wat doet Brenner? Prisma prise ja maar neem eens kast waar de eerder goede. Je weet niet dat Gabriel die noten weet daar vers noemen je vous présenter c'est tu jou de derrière en dat dan zo was met muskelaren zeg dat de Brenner muskelaren dan ja toast pakken zo is het ook wel. C'est tu vraiment nee. Hoor wij zijn er goed wat hem daar zo met die dosta zeker waren pinnen touw je. We zijn die dosta waren daar brengen daar we gaan naar de Bresta. José en maximaal erom refus ook gaan lokken dan din. Ja misik ja door ja waren gile. Ja je moet solide. Ja gile dotter de stu. Agono si ja. Pren natten. Dat gile. En is dat waar? Koer die pren niet pas pas dat hem daar.
Dat weet niet weet dat je uit dat touw je. Het soort over, dat is een beetje Ja, si tu viens par la Varese, ou un an est dans du, ou Charles, Ja, ja, hè? wees je Ja, weesjoe. Ja. Ja, par Ranken. Ja, Ja, un an est lié. ja.